Oorrin naar de mem aller derbies verleer Heerenveen met 2-1 van AZ. En hij Cambuur kon net stunten in PSV. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Wow, wat een mooie bal en wat een doelpunt van SC Heerenveen. Amin Sar. Correct van het skoft komt AZ toch nog op Liekense Hichte. De facet komt voor de rechterkant en het is de topscorer. Waar zit er? Oh, doelpunt! En het is Reinders met het doelpunt. De voorzet komt aan het doelpunt. Nog een keer. Ja, het is hier heel van Cambuur. Het is Patrick Joosten bij een hakje. Op een nij voorbracht is het Sahabi. Doelpunt. Doelpunt voor PSV in de 44ste minuut. Tot Mauro en op het tweede peel doelpunt. Het is 2-1. Dan zit Pieter Bos mis. En dan is het Mario Gutsen met de holle. Nou jongens, Van der Heijden. Peel. Van der Heijden op de peel. Slingeren hem eens voor. Doken Smit. Doken Smit. Oh, Dylan Smit. Doken Smit. Dylan Smit. Dit hier wezen man. Ja, dat wie in de doelpunten van het Oude Wiekoin. En ze zitten er weer klaar voor. Andor Faber en Roelof de Vries. Ik jij wel verschil als Cambuur scoort of als PSV scoort bij die Andor? Ja, bij die is het alweer wat op hetzelfde niveau. Dat is Liekebliert als AZ scoort. Maar Maak toch even een wurkje. Maak toch even een wurkje. Nou, en ik zeg Henk de Jonger in het stadion. Ja, hij wie de sneun. Bij de wedstrijd zie je het gewoon op de H-tribune. Freed wie die ook al even bij de club. Bij de training. Dus ja, hij ziet het weer iets meer bij de club. Dus dat is een goed teken. Absoluut, heel goed teken. En we hebben twee gasten in de studio. Geert-Jelle de Vries, oud-speler van zowel Cambuur als Heerenveen. Welkom Geert-Jelle, daar zit je hier in de studio. En we hebben nog een gast en dat is een gast op afstand. Lucas Bijker vanuit Breda. Welkom Lucas. Yes, dankjewel. Goedemiddag. Ja, jullie hebben ook van beide clubs natuurlijk voetballen. Nou, laat ik bij jou beginnen dan Geert-Jelle. Sjors stoot er extra naar uit. Ja, ik zit er heel erg naar uit. Het is voor mij iets langer niet dan van Lucas. Maar nee, ik heb soort zin in komend weekend. Waar verheugt u het meest op? Nou, ik denk wel dat de situatie is wat net vaak zo geweest is. Ploegen weer staan dicht bij elkaar, zit hier een punt verschil in. Volgens mij is dat nog nooit zo geweest. En qua voetbal zit er net een heel soort verschil in kwaliteit dit hier. En ja, ik denk dat dat voor het eerst is dat het zo dicht bij elkaar zit. Ja, Lucas, volgens de Nederlandse competitie echt nog behoorlijk? Nou, ik moet eerlijk zeggen, eigenlijk alleen Heerenveen en Cambuur. Dus, nou, dat komt goed uit, want daar hebben we nou goed. Ja, dat komt heel goed uit. Vies je dat echt, dat wat Geert-Jelle zei, dat beide ploegen redelijk dicht bij elkaar zitten? Ja, kijk, je ziet er natuurlijk aan de stand hè, dat er helemaal niet ver uit elkaar ligt. Maar ook qua voetbal. Hè. Kijk, Heerenveen is natuurlijk in principe de grote club. Maar als je kijkt hoe Cambuur dit jaar presteert en wat ze zeker voor de winterstop hebben laten zien. Ja, als ze dat niveau halen, dan kunnen ze zeker wel de 3 punten gaan pakken. Ja, maar Roelof, eigenlijk is Heerenveen toch altijd favoriet? Nee, zeker net. Nou vol. Maar de eerste wedstrijd van dit seizoen, wie Cambuur de favoriet? Ja, maar qua status, qua club, qua entourage. Als beide clubs tegen elkaar voetballen, dan is Heerenveen toch eigenlijk altijd op voorhand de favoriet. Maar dat bindt ook in zaken die het voor een wedstrijd het dat door. Wat de status van een club is, de entourage, et cetera. Het gaat toch om het moment van de dag, hoe het clubs inderdaad, hoe de farm is. En in dit geval, wat Roelof zei, ja, is het logisch dat Heerenveen nou de favoriet is. Maar als je naar spelersbudgetten bij Leaks, of spelerssalarissen, dan had Heerenveen nog wel wat meer te besteden. Dus op basis daarvan is Heerenveen in principe altijd de favoriet. Alleen dan ga je puur al in de derde joggen. Maar ja, het is heel dichterbij komen. Ik denk dat in de toekomst nog weer wat dichterbij komen. Git vanwege de komst van het nieuwe stadion van Cambuur. Die kan ik wel wat omheen gaan. Dus op basis daarvan. Maar op basis van het spul van wat we dit seizoen hebben. En dan vooral de laatste fase is Heerenveen nou de favoriet. Ja, ook omdat Heerenveen nou de swing weer een beetje te pakken heeft. Ja, maar goed, dat is wel van de laatste weekend zelf. Dat is... Het lang worden, hè? Dat het lang worden dit hier, ja. En het voetbal heeft lang net leuk geweest om nooit te zien. En de laatste wedstrijden wordt dat beter. En maar het hechtpunt denk ik, Singereens wat gewoon een hele leuke wedstrijd weer. En ik goed voetbal. Ja, maar ik vind ze echt gewoon goed voetballen. Want in het begin wie het natuurlijk, er mocht absoluut net verlengd worden van RKC. Er mocht net verlengd worden van Willem II. Het wie echt sprokkelen. Maar nu wordt het echt... Ja, dat win ik vreselijke wedstrijden om nooit te zien. Eén
eens. Ja. Maar nou Dus ze wordt hebben het daar- resultaat koppelen om het Ja, voetbal. en dat is knap. Ze hebben een basis gevonden dat ze zeggen van oké, dat is uw uitgangspunt. En dat is het in RKC, wie valt mij de eerste wedstrijd? Dat wie 0-0 volgens mij met Holle. Daar begon het maar dat wie van het publiek verschrikkelijk. En, Ja, Willem II begon het. Ja, Willem II die weekend ervoor nog ja, die eigenlijk. weken ervoor. Ja, En RKC wie voor het eerst maar 4 verdedigers achterin. En daarna hebben ze daar met trokje in. En dat wel vertuten. Ja, maar goed, je zegt ik weer en je bent er onderdeel van als journalisten. De publieke opinie verhoort het wel op het moment dat je punten hellen. En bij Cambuur is het juist oorsom. Die hebben in het begin soort punten hellen. En die hadden laatste week een voetballer die best wel aardig. Maar ze winnen nooit. Ja, en dan word ik negatief. Nou, ze spelen ik wel een stuk minder, hè? Ja, wel minder. Maar in Maar vergelijking met vrienden, de eerste seizoenshelft, toen speelden ze gewoon ik ze nou dan echt heel goed. ja. En nou spelen ze nou dan heel min. Maar ze pakken al wat minpunten van het spel wat ze shellen. Dat vind ik. Ja, ze hebben gewoon nou even net het geluk Nee. mooi wat ze in het begin wel hien. Ja, en Ja. dan voetbalt het natuurlijk wat makkelijker uit winnen. En dan in de weken gewoon wat leuker als dat je verliest. En ze zit nou in een negatieve spiraal. Zo, het verschil bij Heerenveen is natuurlijk ik wel dat ze gewoon los van het systeem en de 4-3-2 en wat degelijk iets inbouwen. Ik gewoon een hele goede spelers hebben nou, hè? De Amissar Wiedenet, Tom Haaien Wiedenet. George en Jimmy, die beide jongens voorin. Goh, ik ga die wedstrijdverslag. Ja, het haast wel 50 keer George en Jimmy neer. Dat Ja, is wel ik een vind beetje die uitvinding, hè? Nou, ik George vind dat en leuk. Jimmy. George en Jimmy, dat duo daar Zit voorin. die van ook. Maar waarom dan George en Jimmy eigenlijk dan? Wat? Heb je de boeken wel eens lezen? Ja? Nou ja, hier is donker, de oor is blank. Oh ja, dat is het enige. Nou ja, in de stel, hier staat wat ons te wachten. Zo moeilijk is het al net. Nee. Nee, ja, dat is het. Dat Ja, is oké. het. En ik vind, Leuk. dat vind ik net leuk. Net leuk. Ja. Maar Lucas, wat vies jou eigenlijk van Heerenveen de laatste weken? Hoe ze voetballen? Ja, nee, dat vond ik wel dat daarin gewoon eigenlijk ook het verschil werd gemaakt, ook in het voetballen. Dat ze daar ook echt gewoon goed voetballen en beter waren voetballend gezien ook dan Groningen. Terwijl als je dat vergelijkt met alle respect voor Willem II en RKC, maar veel mindere ploegen. Ja, dat ze daar gewoon zo ontzettend moeilijk tegen hadden. Maar goed, daar ging het eigenlijk enkel om de punten. Ja, maar zelfs in AZ, met safvolle wissels, met een Akuyobi, met Lucas Woudenberg, Van Ottelen die nog mooi. Het wie toch eigenlijk best wel heel volwoeksen, heel solide en heel compact. Ja, behalve de goals zien. En vooral die tweede goal, dat vond ik wel een beetje jammer. Want ze spelen met 3 centrale verdedigers. En als je dan zegt dat die bal op 11 meter dat die gewoon vrij inzitten moet. Dat wie onnodig. En dan kan je alsnog in AZ hier zijn punt aan horen. Ja, dan hier het helemaal positief geweest. En nou, de trainer maakt er wel iets positiefs van. Maar ik vond dat wel eigenlijk een teken dat je zei van hey, als je dan vanuit de verdediging voetballen, ja, dan ben je in ieder geval zwaar dat van elkaar is. En ze winnen de verdediging met 4 man aan de linkerkant. En die bal die komt er wel terug in. Hè. Ja, en is toen gewoon incompleet vrij. Dus dat wie wel, dat ik vond van hey, dat hier eigenlijk net moeten. En dan hing je alsnog maar een punt hing je daar wel gong. En misschien wie dat ik wel terecht. Ik bedoel, als je een Heerenveen had, hebben ze dit is terecht. En AZ is zo van ja, wij hebben meer balbezit en wij winnen beter. Dus, Nou ja, AZ die wel de betere ploeg. Als er echt in je ploeg winnen matten hier, dan wie het misschien AZ. Alleen het ziet er absoluut in. En Anthony Moussabe, wat kreeg hij nog een mogelijkheid? En Van der Heijden. Van der Heijden op de peel natuurlijk. Dat wie ik een aardige kans. Ja, maar die Moussabe vreeg je toch staat er gewoon kan hij überhaupt scoren? We weten het antwoord. Had u naar die Nee, in dit seizoen? Safvolle kansen, acties. Het ziet er al hier geweldig uit. Maar ja, als het puntje bij paaltje komt, dan jouwt hij weer naar thuis. Als hij scoren gaat, speelt hij voor de periode bij Ajax. Hè? Zo simpel is het. Want hij doet alles goed. Hij creëert 2 fantastische kansen. En die laatste van Arjen van der Heijden, die natuurlijk gewoon niet zitten. Maar had ik een probleem met scoren trouwens. En hij creëert die bij de 100% kansen. Creëert hij helemaal in zijn eentje. Vanuit de middellijnen die eerste zelfs. Ja, dat is ik wel knap natuurlijk. Maar ja. Net sinds het verlies heb ik wel het idee dat het... ze had verlen en het smiet helemaal niks op. Maar het jouwt wel wat extra vertrouwen bij de spelers van Heerenveen. Dit we even jaren naar Tom Haaien, naar ouderin van de wedstrijd in AZ. Het is natuurlijk wel zuur dat we hier verliezen. Alleen de laatste weken zitten we in een goede reeks. En ook vandaag tegen AZ, wat gewoon een sterke ploeg is, uitspelen we denk ik wel gewoon een goede wedstrijd. En laten we ook wel zien dat het met het karakter in de ploeg ook wel goed zit. Dus... wat mij betreft gaan we gewoon vol goede moed om naar zondag en gaan we daar het publiek geven wat ze willen. Ja. Die willen 3 punten, hè? Die willen maar 1 ding. Ja, wij willen precies hetzelfde. Dus ik denk dat we daar met z'n allen voor moeten gaan.
Ja, ik had wel bezocht, ik nog bij de trainer, Ole Tobiassen, maar geen één woord eigenlijk hoe Cambuur hè. Dat is ik flauw, toch? Van mij of van hun? Nee, van hun. Ik bedoel, kom op. Ze weten toch dat die wedstrijd hier in Friesland, Sabot, Libbert, Hyundai, nice aan wedstrijdje in AZ. Ja, dan kun je toch prima al hoe die wedstrijd van omkomt. Maar het is wel heel professioneel om te zeggen van nee, nog net hoe Cambuur beginnen. Pas manje, dan beginnen we. Nee, maar ik... Ja, Toch onzin, of niet? neem bijvoorbeeld on de trainer van Cambuur, Dennis Haar, die zei voor de wedstrijd notabene in PSV gewoon, ja, er wordt praten over de derby. Waarop ik hem nog vregen had van, nou ja, stiert dat aan ta? Of zei ze van, nee, de focus moet op PSV. Nee, Dennis Haar zei ik gewoon, nee, tuurlijk, dat jet erbij, dat jet bij zo'n wedstrijd, let dat lekker gebeuren. Kom op, dat mag toch kennen? Aan de Slot die dat heel mooi vond ik. Die zei vaak wel zinnige dingen. Fijn om met te luisteren. Maar die zei ik over de wedstrijd in de hele finale van de Conference League had je in Marseille. Kreeg je die vragen en ik wist wel, werpt dit alle schaduw vooruit? Ik heb ook gewoon gezegd, jongens, praat er gewoon over. Want het is blijkbaar een belangrijke wedstrijd. En dan is deze wedstrijd misschien wel net zo belangrijk ongeveer om een goed gevoel mee te nemen naar die andere wedstrijd. Ja. Die wel goed, vond ik. Ja. Maar ik snap wel dat een trainer zei van de wedstrijd van nou nog even net. En zeker het zijn journalist, want die maakt het zijn eigen draai erom en dan gaat het natuurlijk ook Cambuur. Snap ik wel weer. Maar na de wedstrijd, ja, het is toch logisch dat je ook Cambuur praten willen. Dat is toch de wedstrijd die erom komt, die gewoon het belangrijkste eigenlijk van het hier is. Ja, Tobiassen zei het ook nooit Cambuur, hè? Die heeft dat altijd voelt meer op. de club uit Leeuwarden. Moet hij echt mee ophouden, hoor. Wat een flauwekul. Dat doen kleine kinderen doen dat. Ja, het DKV. Hij zei niet in DKV, hij zei die club uit Leeuwarden. Die club uit Leeuwarden. Of vrienden uit Leeuwarden. Had hij dat bij zijn presentatie, had hij het was Ja. toch? En toen zei hij van, ja, we willen boven Cambuur eindigen. Nee, Of had hij toen net boven die club uit Leeuwarden? die club uit Leeuwarden. Ik had hem al een stuk of 10 keer... Maar het er zijn waarom? Of? Nou ja, in Jereveen zeiden ze net Cambuur, denk ik. Ja, hier is dat zo, bespreken. Lucas? Zeiden ze in Jereveen geen Cambuur? Nou, niet dat ik weet. De mensen die ik in Heerenveen nog ken, die zeggen allemaal Cambuur. Maar ik denk dat Arjan, misschien is dat iets voor jou, hè? Jij legt graag mensen woorden in de mond. Zorg eens dat hij een keer Cambuur zegt dan. Ja, toch? Dat gaat me vast lukken. Dat gaat me Hij vast gaat op lukken. vakantie, dus hij is er niet eens bij de derby. Zo is het. Maar Lucas, Wel mooi dat Nee, Lucas... dat kan niet. Maar wacht even. Wil je daar even nog verder gaan, Lucas? Voorbij. Ja, maar dat kan toch niet? Nee. ja, ik vind ook dat de KNVB daar rekken mee houdt. Niet. Ja. Maar ik lees aan inderdaad op het strand van Mallorca. Maar Lucas, wat is de mooiste Frieske derby die zo spelen heeft? Ik denk persoonlijk de eerste in Leeuwarden. Dat was 2014, denk ik. Met ook Betsy was dat, denk ik, hè? Ja. De eerste in Leeuwarden, ja. En voor mij persoonlijk natuurlijk een beetje de eerste Heerenveen Cambuur met mij in Heerenveen shirt natuurlijk. Die we toen met 2-0 wonnen, dacht ik. En voor mij een beetje revanche op mijn vrienden van de club uit Leeuwarden. De club uit Leeuwarden, mooi. Ja. Nee, maar dat was natuurlijk voor mij persoonlijk. Ja, die wedstrijd wilde ik absoluut winnen. Kijk, we speelden natuurlijk bij Cambuur nog allemaal jongens met wie ik heb samen gespeeld. Maar goed, ook vooral naar de supporters toe, waarvan ik wat een en ander te horen heb gekregen. Was dat voor mij wel een absolute wedstrijd van wat er ook gebeurt, deze ga ik niet verliezen. Nee, dat wie toen net mij met Sander van der Streek in de punt van de oorval. Dat wie toen de tactische variant van Henk de Jong. Die verleren ze doen in het Abelense stadion. Ja, was dat de penalty? Die snelle penalty? Nee. Tevreden, die de 2-0 scoorde. En de 1-0 was van Dammers, geloof ik, eigen Nee, doelpunt. volgens mij ook net. Volgens mij wie het die linksback. Die het letter naar Emmentagiën is. Scoorde die net? Nee, dat was de eerste was een penalty. Oh wel? Die handsbal, dacht ik, ja. Ja, na 10 seconden. Nee, dus die andere... Die laatste. Nou, dit is een heel ingewikkeld Deze verhaal, was- jongens. Weet wat we Ja, de penalty. Dat was een penalty van Tevreden, denk ik, ja. Ja, Mitchell Tevreden. Dat was die 2-0 en die 1-0 was Wessel Dammers, zijn eigen doelpunt. Dat zou kunnen, ja. Wat mij opvoel, Roelof Do praat natuurlijk ook wel regelmatig met Ole Tobiassen. Tobiassen is een beetje een jokkenbrok. Ja. Is een beetje een jokkenbrok. Hij Ja, krijgt het een voelt mij beetje dit keer weer op. de Pinocchio Award. Ik zal even uitlezen waarom. Want elke vreed hebben we natuurlijk het persmoment. En hij traint nou 2 keer besletten. Dat is voor u altijd al vervelend. Maar ja, dan vertelt hij tijdens het persmoment ik net altijd te Wierriet. Want je dan vreet je van, is elke niet fit? Dan zou je, elke niet is fit, een paar vraagtekens, maar zo goed als fit. En dan je letter dat Akuyobi vreed al te jaren kregen het, dat hij de vervanger is van Milan van Ewijk. En vervolgens vertelt hij dan ook op het persmoment, Aron de Vreed, van ik zit te denken, want ja, mijn linker verdediger Rami Kuip is kost.
ik zit toch echt te denken aan misschien wel Arjen van der Heijden als wingback. En dan komt er een heel verhaal waarom hij dat heel goed wank in. Ja. En vervolgens denk je dan, want als journalist ben je al lang blij dat je elke keer naar dat persmoment, het is altijd een crime, wat mag ik nou weer bedenken? Nou, dan heb je als gewoon een haakje krijgen, dan denk je, ja leuk, Arjen van der Heijden als wingback. En dan kom je daar in het AVA-stadion en dan krijg je de opstelling en zit Arjen van der Heijden gewoon op het bankje. En dat was het ook wel een keer mij maken, toch? Mij Tobiassen. Ja, dat wie toen je allebei ik toevallig een keer net wien. Voor de wedstrijd in PSV, toen Erwin Mulder werd de eerste keeper wie. Dat heb ik opvong al voor het persmoment. Dus dat lees ik hem voor. Ik zeg, nou ja, ik heb begrepen dat je iets gaat wisselen. Namelijk dat je de keeper gaat ruilen. Is dat waar? Nee, dat ontkende hij. En 2 dagen later zie je de opstelling en dan zit Mulder onder de latten. En je moet nog een keer jij gewoon toch maar Moussaba ook die het spelen zoeken, maar uiteindelijk ben het spelen. Klopt, dat. En maar het feit dat het zo jouw strijd worden en het bleek letter 4 strijd waterwezen. En Joost van Aken, extra voorbeeld, want net, hij moest toch testen worden, want ze op vreed is dan het persmoment sneuren voor Grains, zullen we hem nog testen, intensief testen, dan hakken we de knoop terug. Ja. Koer dus net mooi, want in Grains. En dan 2 weken later, jij van Joost van Aken zelf. Nou ja, die wedstrijd wie zijn net realistisch. Ik jocht je me eigenlijk op de wedstrijd in Cambuur. Wat vies toch van zo'n rookgordijn, Geert Jelle? Ja, ik weet net dat hij de bedoelingen mee had. Ik bedoel, misschien... We kunnen wel vragen stellen. Hij broekt bewust, dat kunnen we nou wel stellen, bewust dat persmomentje van u, die fabriskaars die we maatje, laat de krant om Friesland, soms horen media ik nog, broekt hij bewust om zon in de eigen te strooien bij het tegenstander. Dat kunnen we nou wel concluderen. Maar dat, kind dat? Is dat fair? Ja, hij gaat ervan uit dat de trainer van het tegenstander intensief naar Omroep Friesland luistert. Nou ja, misschien is dat zo. Dat denk ik wel, eerlijk zijn. Dat hak ik wel bij me als die trainer verstandig is, dan doet hij dat. Nou, ik heb het zelfs nog wel eens erger mooi maken bij Cambuur. En de naam weet ik alleen net, want zulke dingen herinner ik me net heel goed. Maar ik weet wel nog dat we op het moment een wedstrijd hingen, wie een uitwedstrijd. En we moesten warm rennen. En de 11 in bekend. Maar volgens mij wie het Hamburger. Maar die sites in Bram Marbus, daar moest net warm rennen, maar de basis zelf. Dus die moest in eigen warming-up doen, aan de ronde van het veld. En er wie een wisselspeler die en ik weet net wie dat wie, maar dat wie een oortype voetballer. Ja. Dus toen woerde er tot een jelloeren van de wedstrijd, woerde dus dat rookgordijn ophing. En zei ze van het zinstander van wij spelen sa. En toen begon toen weer een beetje oors. Ja, het werkte, ik weet het niet meer. Nee, ik heb nog wel heugen iets van Jurgen Streppel bij SC Heerenveen. Als die dan een auto zegt op het parkeerterrein, werd ze trainen op Squatterwoord, maar een oren kentekenplaat, dan wie er helemaal paranoia en dan zocht er uit. Want dan tocht hij dat het een scout wie van de Chimpartij. En dan moet je weten van waar die auto wie. Nee, maar de Ode Tobias vertelde ik wel dat hij dan met spelers praat. En dat bijvoorbeeld, Sven van Beek had nog teamgenoten van Feyenoord. En Heerenveen met je Feyenoord. Dat is nou ja, Sven van Beek misschien eens even informeren bij Jens Toornstra. Even van hey. En hij zei, je gaat je verbazen wat spelers van tegenstanders dan loslaten. Waardoor wij weten of ze 5-3-2 gaan spelen of hoog terug gaan zetten of zulke dingen. En dat is natuurlijk prima dat je op zo'n manier om je informatiebezitje te komen. Ik vind het alleen net netjes dat je naar Boetenta, naar U's, maar indirect dus naar je fans gewoon onweerheden zitten. Mat je misschien, mat wij eens Omroep Friesland zitten van, dan interviewen we Tobias voor de wedstrijd net meer, want wat hij zei, dat klopt het dan net. Nou, ja, ik ben wel geneigd om dat te sissen. Aan de andere kant, hij maakt dat wel, hè. Hij kan niks zeggen van, ik maak dat wel om... Nee, maar als hij bepaalde dingen net zezen wil, even goede vrienden. Dat kun je natuurlijk, hè. We hebben verschillende belangen. Wij willen graag alles weten en hij wil zo min mogelijk vertellen. Maar, dus als hij zei, dat doe ik helemaal geen mooidelingshoer, dan begrijp ik dat. Daar heb ik daar wel respect voor en begrip voor het eerst. Maar je mag er net beginnen te liegen. Nee, dat vind ik. Hij stond het volgens mij maken, Lucas? Maar een training van die gekke capriolen? Daar heb ik nog heel veel verhalen over, maar dat is niet voor nu, denk ik. Oh. Maar, daarvoor zitten we nu wel, hoor. Ja, kijk, man. Nee, dat is niet voor nu. Dat is onder het genot van een keer, dan kunnen we daar best eens over hebben. Maar week jonge hartjes. Nee, maar ik moet zeggen, het is ook iets van deze tijd waar iedereen leest alles, hoort alles en alles is blijkbaar dus te volgen. En ja, kijk, voor jullie is het logisch. Jullie hebben heel veel vragen. Jullie willen inderdaad alles weten. Ja, kijk, een trainer wil natuurlijk niet alles vertellen. Dus ergens begrijp ik dat ook weer wel. Nee, maar wij ook. Dat begrijpen wij ook. Alleen dat je maar het net leren. Ja. Nee, ik begrijp wat je bedoelt. Maar goed, soms is het denk ik ook niet... als je zegt, daar geef ik geen antwoord op. Ja, dan geven mensen daar ook al heel snel een eigen draai weer aan. Van, daar geeft hij geen antwoord op. Dus dat zal dan wel niet zo zijn.
Weet je, dus dan, het is ook in die zin is dat denk ik ook voor het trainen heel lastig. Om daarin de juiste dingen te zeggen. Ja, maar ik omdat ze nou dus besletten trainen, hè, we moeten er lang net meer bij wezen. Die laatste trainingen van ook in de wedstrijd. Trainen je vaak in besletten in België? Bijna niet. Eigenlijk 2 dagen voor de wedstrijd trainen we altijd tactisch eigenlijk. En dat is in principe besloten. Maar goed, als er een keertje iemand langs het veld staat of zo, dan passen we niet heel veel op aan. Ik moet zeggen, met de trainer die we nu hebben, die is eigenlijk helemaal niet zo moeilijk. Dat valt eigenlijk wel reuze mee. Ik heb ook nooit een journalist gehoord die zegt van die heeft gelogen of wat dan ook. Ja, hij zegt wel, als iemand echt niet fit is of geschorst of vervangen, dan meestal komt hij er ook wel makkelijk vooruit. Maar ik denk ook, zeker naar tegenstanders toe, voor de wedstrijd wordt altijd 1,5 uur voor de wedstrijd zo worden de opstellingen uitgewisseld. Dus ja, wat Geert Jelle net vertelt, dat je iemand anders nog laat warmlopen en dan bij de aftrap dat ineens anders, dat kan tegenwoordig niet meer. Dat moet allemaal door de teammanagers onderling worden uitgewisseld. Ja, wat ik zeg, 1,5 uur voor de wedstrijd. Ja. Dus ja, met die streken kom je niet meer weg. Nee, dat snap ik. Maar train je hem vroeger wel besletten, Geert Jelle? Ja, mijn tijd weer nog zwart-wit televisie zo lang in dat lint. Dus er zijn wel dingen verhoren, blijkbaar. Wie wel riolering? Dat weer wel, ja. Nee, wij toen we er net besletten trainen, dat gebeurde nooit. Nee. Dat bestond toen ik net. Nee. Er waren traind en zo intensief zou het nou gebeurd, maar alle aandacht wie dat toen ik net. Ik bedoel, er wie net volgens mij een persmoment voor een wedstrijd. Ja, kwart voor de wedstrijd waar er op praten. Maar dat is het wordt al volle intensiever en het wordt volle meer volgt. En dat jouwt wel maar zich mooi. En om waarom te komen op Tobiasen, ja. Ik denk dat het voor hem wel een communicatieverhaal is. Want als dat één keer gebeurt, dan ken dat. Het kan eens een keer gebeuren. Ja. Maar ja, ik ben het wel met daarin. Dat soort van says lever van ik weet het net of ik wil het net kwijt. Of dat je er een verhaaltje van maakt. Want als dat 3 jaar keer gebeurt, dan prik je daar toch in en wil je net meer serieus doen. Maar ook als journalist. Wat zoest nou, Kommer de Vreed, Faberskorging, Cambuur Heerenveen, wat zoest nou het van? Als zijnde journalist? Ja. Nou, ik hou van eerlijkheid. En ik vind het best dat je journalisten onjaan kennen van wij hebben een gesprek en wij verwachten dat er eerlijke antwoorden komen. En eer dat net zijn, wij komen daarachter, ja, dan heb je op een gegeven moment geen respect meer van elkaar. En hoe je het ook wendt of keren, je hebt elkaar nodig. Je bent journalisten, hij is trainer en je hebt elkaar nodig om je werk goed te doen. En ik vind, ik hier dat nog net zo mooi kregen, dat er echt liegt. Maar ik zou het hem gewoon voorlezen, want dat is net een basis om verder te gaan. Ja, ik heb het wel vallen trouwens onder de persman bij SC Heerenveen. En die vindt het trouwens ook, en die jouwt dus ook wel gelijk. Maar ja, hij zei het echt van, ja, ik had er wel eens een keer mee moeten horen. Alleen dacht ja, wij gaan er echt net zo intensief mee onderslag. Natuurlijk, omdat hij is nou nog een paar weken hoofdtrainer. Takkensseizoen is hij weer gewoon assistent. Maar dat is al wel mij een bepraat een keer. Maar ja, ze zitten er net heel dik boppen op. Nou, dat vind ik wel een kwalijke zaak. Want dat is uiteindelijk de stem van de club. En als club steen je ergens voor. En blijkbaar is dat net meer eerlijkheid en transparantie. En er zal een reden van wezen, maar ik vind wel dat je als club zezen met van of er nou assistent is of hoofdtrainer, het is een werknemer van de club. En wij vinden dat je samen met de pers omgaan moet. Ik vind dat wel een punt. Ja, nou helder. Punt is makken. Jongens, het is er 4. Het is er 4. Zo? Ja, nou. Er komen stellingen aan. Stellingen voor Geert Jelle en voor Lucas. Nou, ben je hem er klaar voor? In Breda Ek? Ik ook. Hartstikke goed. Kom maar door. Nou, we beginnen met Geert Jelle. Oh, oké. Dat is mooi, dat is makkelijk. Dat is makkelijk. Geert Jelle, Heerenveen eindigt dit seizoen Boppe Cambuur. Ja. Lucas, achterna Sjoen hier ik net rechtstreeks de oerstapmeidje matten van Cambuur naar Heerenveen. Tuurlijk wel. Waarom niet? Ja, de uitleg komt later. Ja. Geert Jelle, het zou verstandig wezen als Kees van Wonderen het systeem met 4 verdedigers takkem seizoen steenlid. Nee. Lucas, Alex Bangura is 14 te goed voor KV Mechelen. Nee. Geert Jelle, Amin Sarr wordt van minimaal 10 miljoen euro verkocht. Dat is de makelaar. Ja, opportunistisch, hoppa. Het zien is te volle, maar wel voor een soort yield. Lucas, mij Henk de Jong, hier Cambuur al lang veilig west. Ja.
Geert Jelle, Cambuur, maar zo gauw is mogelijk Robert Muren weer omheljen. Nee. Lucas, de wederopstanding van Heerenveen door Tinken onder wederopstanding in de Passion. Dat is een hele slechte stelling, zeg. Ik zeg gewoon ja. Oké, goed zo. Geert Jelle, als Ferry de Haan Andries Noppert net ophelpt, dan faalt hij als technisch manager. Nee. En Lucas, de laatste. Eerlijk zijn, denk ik dat Roelof heel goed padellen kan. Ja, zie ik jou zondag nog, Roelof? Jazeker. Nee. Ik zorg ook voor dat jouw factuur wel of niet betaald wordt. Nee. Nee, goed jongens. Even een peer. Waarom komen? Voor mij wil Lucas op hier waarom komen. Die allereerste. De oerstap, rechtstreeks. Ja. Daar was er nog Geen altijd spijt van. geen speed van, nee? Nee, absoluut niet. Heb je een negatieve reactie gehad toen? Een paar, maar uiteindelijk viel daar reuze mee. Nee joh, nee, echt spijt. Nee, absoluut niet. Ja, ik denk waar ik sta, waar ik nu sta, mede door die overstap ook. En ja, uiteindelijk is dat gewoon, puur voor mijn carrière, is dat gewoon het beste geweest. En ja, dat ligt gevoelig, dat zal altijd gevoelig blijven. Maar nee, ja, spijt, absoluut niet. Je zegt nou direct on Doken Smit. Ik bedoel, de supporters van Cambuur die hebben hem helemaal omeermen. Hij is hier van de publiekslievelingen. Ja, maar dat leidt oors. Dat denk Omdat ik echt. hij van Heerenveen naar Cambuur Van Heerenveen naar Cambuur leidt minder gevoelig als van Cambuur naar Heerenveen. Want vaak is het zo dat de betere spelers van Cambuur, die maak je dan de oerstap naar de rivaal. En als je de oerstap maakt je van Heerenveen naar Cambuur, dan is dat, hoe het generaal, vaak net een stap omheen. Zou het echt net wezen omdat de haat in Ljouwert nevens Heerenveen grutter is als andersom? Dat zou samen kunnen. Is dat zo, Lucas? Ja, nou, het is bij een groter gedeelte, denk ik. Kijk, met alle respect, maar in Heerenveen is het minder breed gedragen, denk ik, die haat. Ja. En de vijandigheid. En in Leeuwarden is dat natuurlijk, ja, dat zie je ook aan de trainingen vooraangaande wedstrijden. Daar komen gewoon veel meer mensen op af, gewoon omdat het breder gedragen wordt, wat ik zeg. Ja. Hoe die haat sprutsen. Orne Sneun hoor nog een heel onsmakelijk spandoek op de Noordtribune bij Cambuur. Dat ik werd denk van ja, dat gaat weer nergens hoe een spandoek dood aan DKV. Nou ja, dat denk ik, ja, creatief bedacht. We ben je maar ondergong. Het allitereert wel. Nou, dat is het enige positief Ja. van het spandoek. Ja, wist wel waarom dat soort ding. Maar het jouwt wel om hoe die haat. Had dat lang hong eigenlijk? Is dat de foto? Nou, ze hebben het in de tweede helft hebben ze het een skoft omheen gehong. Ik denk dat het een paar minuten te Sjen West had. Ja, in het vak is maar op de tribune. Ja, net oké, echt ja, nee. onder de tribunes is, maar ze hebben het omheen gehouden. Maar is het wel zo, denk je, dat ik Geert Jelle, dat het meer in Ljouwert libbert als op het Heerenveen? Nee, dat denk ik net. Ik denk dat het wederzijds is, alleen nog de manier waarop je dat ute. Ja, daar zit het verschil in. En in Ljouwert is de intensiviteit is misschien wat heger. En, Het is wat ruwer, wat roeger. Ja, maar goed, dat is als je Ljouwert in Heerenveen zetten, is dat gewoon een stukje cultuurverschil. Ja, maar dat is ik wel weer een beetje een ouderwetse gedachte inmiddels. Hè? Want dat rouwen is ik wel een beetje ontvroren. Het wordt wat rustiger op een positieve wijze bij Cambuur. Ze hebben wat minder les van supporters en rellen en zulke dingen. En dat verschil bij Heerenveen hebben ze daar juist de laatste tijd wat meer moeite mee. En je zag natuurlijk dat de groep jongeren bij Cambuur of bij Heerenveen grutter worden is. Nou, en daar zit ik wat meer die verneinigheid in. Dan krijg je domme songteksten, soms liederen op de tribune. En dat is bij Heerenveen wel een beetje tanaam. Dus ik denk dat het wel wat onverschillen is. Ja. Nou ja, als je en eigenlijk waar we het straks ook heen is de positie waar je in binnen als club zijn. Als je toen Lucas oergong, toen wie er een duidelijk verschil in kwaliteit Cambuur Heerenveen. En voor hem wie het een positieve stap vooruit in zijn carrière. En ik denk dat het altijd nou gebeuren zou, wat nou de beste speler naar Heerenveen gaat, dat het volle erger benaderd wordt als toen. En toen wien ik heus wel een paar mensen. Ik heb de andere kant op bewandelen. En dat is inderdaad wie. Ik kwam bij een club wij Heerenveen spelen toen Europees voetbal. En ik ging naar Cambuur en dat was eerste divisie. Dus dat was een andere wereld. Alleen ik denk nou de clubs redelijk gelijkwaardig binnen. Stel er zo nou in de oerstap maakt, ja, dan jouwt dat wel wat reuring. Ja. Laten we toch ook Cambuur hebben. Daar is natuurlijk Sneun in het stadion Andor. Ja, ze hier een heel lang zicht op een stunt, Jim PSV.
Wel had je naar de stand joggen, net had je naar het spulbeeld joggen. Want Maar ik bedoel de start van de wedstrijd. Ja, Mijn hakbaltje tuurlijk. van tuurlijk, er staat wie geweldig. hakbal van Joosten. Ja, Dan zei ik Rabba Majer. ja, precies. Dat zie ik dan ook. Geen idee, hè? Nee, geen idee. Vond Dan wel Rabba Majer. Nee, geen idee. Nee, jongens. Oh, gelukkig. Hon- Ik ben net Hongaar? de enige. Nee, een Algerijn. Algerijn. Jochetje Oh. 87, Europa Cup 1 finale. Porto, Roelof Zikkert hem gelijk op Google. Jochetje 87, Porto Benfica, hakbaltje. Pelé zei ooit van het hier het mooiste doelpunt was wat ik ooit zien heb, maar hij hier net omschermatten. Maar dat Nou, wie die van Joosten zo mooi net, toch? Nou, Maar ik toch hoop je. Net zo mooi wie. dat weet toch ik een mooie hakbal van Joosten? Tuurlijk. Alleen nog Dopraas en Osauer. Ik denk dat... Nou goed, en dan nog... Het Veen Noord-collega, die zei toen die oergang van Grace en Cambuur, hij kan niet scoren. Als hij voor de goal staat, dan schiet hij hem, wat zei hij ook weer? Tegen het flatgebouw achter het stadion aan, zei het. Ja, dat wie meer die schoten vanuit de tweede van 20 meter. Het is als die tweede Hij is goal. toen nou eens om, dus dat klopt wel aan. En de kopbal van Mario Götze, dat wie natuurlijk de winnende. Ja, Foutje, Pietertje Bos. vind ik wel. Die gaat onder de bal terug. Had je komen als keeper en had je die bal ha. Feit wie natuurlijk wel het Götze daar wel heel vrij stieren. Dus dat wie echt een fout. Alleen nog die bal hier Pieter Bos hamatten. En ja, misschien helpt dat hem net in de oren in snijden. Want Sonny Nee. Stevens die sluit van Joert on weer bij de groepstraining. Die is weer fit. Die komt weer om. Die zou er onkomend weekend samen weer bij zitten kennen. Ja, dan stiert de technische sterf van Cambuur wel voor een bijzondere keus. Ja, Echt omdat Stevens je- die vrij duidelijk doet hij hier te gast weer. Die zei van 100%, ik sta op een goal. Ja. Als ik fit ben, dan speel ik. Ja, daar wie hij heel duidelijk in. Wat denk je? Aan de andere kant, Sonny ik kennen, Pieter Bos het heel aardig dien. Die had nog een contract wat doorrint. Stevens die had een contract wat doorrint. Het zou net mij spelen maar het kan samen dat mij speelt in de gedachtegang. Dus je zoen ik kennen dat je daar een Pieter Bos in lid. Wat zou stoot van Geert Jelle? Pieter Bos of Sonny Stevens? De man die het eigenlijk al een peer hier heel gewoon consequent goed dien heeft bij Cambuur. Of Pieter Bos die het nou zoals wedstrijd een beziekje mocht en die had het wel redelijk dien. Nou, wel redelijk, ja. Dat is, ja, ik denk dat ik, als ik trainer wie, dan hier ik vooral zijn van dit is mijn eerste keeper. En dat zou dan Stevens wezen, in dit geval. En dan zoek ik er net van afwieken. Maar soortgelijk het zich voornemen bij Heerenveen. Ja. En ja, daar wordt verkozen om de keeper weer om te draaien. Daar is net heel positief op reageerd. Toch alles wat met Heerenveen te maken heeft. Dus je kent ik net gauw goed van. Alleen ik denk wel dat je binnen een ploeg moet duidelijk wezen wie de eerste keeper is. En dat ken je wel eens verhoren, maar net 3 keer in het seizoen. Dat is voor de ploeg is dat zeer negatief. Dus ik denk dat Cambuur zei het gewoon van Stevens eerste keeper. Ze zijn beide weer fit, die keept. Ja. Het zou wel zoer wezen voor Pieter Bos. Hè? Want ja, ik heb hem toevallig daar nog hoe sprutsen voor de wedstrijd in PSV. Hij komt uit Boetenpost, een echte Fries. Had in de jeugd bij Heerenveen spelen. Dan is er natuurlijk San Frieske derby, die wollen je spelen. En dat je dan krijgt voor die wedstrijd er mogelijk weer uithellen worden. Ja, het is profvoetbal, toch? Maar aan de andere kant, dat je het erbij. de beste met voetbal is. Saai is het ik weg. Maar tegen Ja, is wel we- sneu, toch? Over die discussie dan even trolloeken door is profvoetbal. Maar over die discussie trolloeken naar Noppert. Het schijnt dat Heerenveen mooi praat. Oeh. Of net? Nee, Oh, nee, weet je, daar is de scoop hier. Nee, dat, Oh. nou, dat heb ik volgens mij Joet al lezen in op de kranten. Ja, Dus ja. volgens mij wordt er mooi praten. Kees van Wonderen het tas zijn dat er contact is met Noppert. Ja, nou, dat we dus proberen. Maar waarom? Waarom wordt Noppert? Omdat het een Fries is. Nee, en omdat Erwin Mulder zijn contract rint. Dus ze Ja. laten op ziek naar een tweede keeper. Ja, nou, maar daar hebben we discussie over. Want dan neemt het nou tweede keeper. Maar komt hij vanuit het eerste van Go Ahead als tweede keeper naar Heerenveen? Ah, een tweede keeper bedoelt hij meer. Ja, ik denk net dat hij de tweede keeper is, dan gelijk. Nee, dan moet het ook gewoon Shen litten in de voorbereiding. En dan maar Shen litten, waar is het beter? toch Maus perfect? of Noppert. Ja. En dan moet je de keeper. Ze zijn behoorlijk likwerig om elkaar. Ja, en dat vind ik voor een club als Heerenveen vind ik dat een slechte zaak op voetbalgebied. Waarom? Een club als Heerenveen heeft net een heel soort deel tijd wat toppers heli kennen. Dus ik vind je met een eerste keeper heli en goeie tweede keeper. En nou heli ze, als Noppert komt, dan hij Maus en je Noppert. Wat beide goede keepers binnen. Maar het is net duidelijk wie de eerste keeper wordt. Ik denk dat dat voor de ploeg helemaal net zo positief is. En ik pro-ambitie van Noppert is een Fries, komt uit de buurt. Wij willen dat hij naar Heerenveen komt. En dan denk ik van ja, uit de professionaliteit hebben.
Daar heb ik wel mijn vraagtekens bij. Ja, het komt natuurlijk ook bij omdat hij is transfervrij, inderdaad. Hè, dat telt ook nog eens een keer. Dat speelt het een rol in elk geval. Maar ja, goed, wat zei je nou zijn jongen? Van de wust hellen en dan moest in de voorbereiding zijn dat het beter best. Of we er zijn van de wust de eerste keeper. En dan zei je dus indirect ik zijn Maus van wij vinden dat net goed genoeg. Ja, nou ja, het lijkt het mij dat als zij Noppert Helly, dat ze dan Tim Noppert en Maus is, je vecht het uit, die krijg je alle twee volle kansen. Ik in wedstrijd nog met Chantelitten en dan matchen wij uiteindelijk een paar weken voor het seizoen matchen bekend waar de eerste keeper is. Volgens mij gebeurt dat heel vaak. Nou, maar Geert Jelle vindt dat dus net een goede zaak. En hij kent misschien echt nog wel, want daar is echt praat van, dat hij naar Cambuur eventueel kan. Ja, want had je toen liegje hebben, hè? We hebben het gekregen toen gewoon. We hebben vorige week natuurlijk ook in de podcast melden dat Noppert Gimpeteer gewoon had bij Cambuur. Door had mij bellen. Ja. Hij had dat Tjinda zijn. Ik hier Fouke Boy onder de telefoon. Ik lees voor, ja, Jim had mij Noppert praat, begreep ik. Hoe zit dat? Ja, we gaan een gesprek met Noppert gewoon. Nou, Wiels Noppert zei het, nee. Maar goed, dan heb je misschien weer de Kees van Wonderen truc. Die zei dan, het kamp Noppert zou misschien wel met Cambuur praat hebben kind. Dus die zaak we niet meer. Maar Noppert zelf, zei het mij onder de telefoon. Ik heb net een peteer gewoon met Cambuur. Net met Henk de Jong, net met Fouke Boy, maar je niet in. Nou, dan is het dus of Ian die liegt, of inderdaad, ja, je hebt dat vage verhaal van het had het kamp. Nee, maar dat kind dus net, want het is zo specifiek in dit geval. Er wordt wel een soort oorlicht in die voetbalwereld, Lucas. Het is een vies wereldje, hè? Ja. Maar Lucas, ik wou die vraag ook wel even naar jou stellen. Hè? Voetbalt nog. Vind jij het belangrijk binnen een team dat duidelijk is voor de groep wie eerste keeper is en wie tweede? Ik denk wel, kijk, in dit geval, ja, natuurlijk begrijp ik als je 2 keepers haalt, dat in het begin van de voorbereiding, ja, dan is het heel makkelijk ook als trainer en misschien met een nieuwe trainer om te zeggen, iedereen begint op 0 en laat het maar zien. Ja, maar je weet zelf hoe dat werkt. Niemand begint op 0. De trainer heeft vooraf 9 van de 11 heeft hij ingetekend. Ja, nee, in principe wel. Dus kijk, dan moet je wel, dat wilde ik eigenlijk ook zeggen, van je moet wel eigenlijk van tevoren al duidelijk hebben van oké, en in dit geval als je specifiek over deze 2 keepers dan spreekt, van ja, degene die er al is, ja, dan moet je wel weten van ik ga in principe eerste keeper worden of de kans is vrij groot dat ik op de bank kom. Maar anders krijg je inderdaad, dan krijg je gewoon, hoe dan ook, krijg je gewoon scheve verhoudingen in de selectie. Je weet hoe dat gaat, want er gaat eentje praten en die praat met die en zo gaat het in een groep leven. Ja, dat denk ik ook. Het is ook heel lastig, denk ik, om altijd naar iedereen eerlijk te zijn en iedereen daarin tevreden te houden. En iedereen heeft toch altijd zijn eigen belang. Maar ik denk in het geval van keepers, ja, dat ligt altijd wel wat anders. Dat is toch weer een klein groepje in een groep. En daarin leeft dat zeker. Als je daarin gewoon eerlijk bent, ja, dan is het heel simpel. En vaak heeft een tweede keeper toch best wel een belangrijke rol ook daarin. Als hij zich daarna schikt, ja, dan is het rustig. Maar als je hebt pro jongens, dan zeg je hem, als je hem Noppert helje, of als je RV Noppert helpt, dan moeten ze Oski nemen van Maus. Of als ze Maus en oors moeten ze gewoon Noppert net helje. Nou, nee, ze ken ik je Maus zeggen van oké, wij vinden daar een goede tweede keeper. Maar wij zieken je naar een eerste keeper. En ik pro-ambitie dat ze het ambitie online houden, zeg maar. Dat Maus ik het gevoel heeft van als Mulder fut gaat, ja, dan ben ik gewoon eerste keeper. Maar dat heeft Maus ook altijd een sign. Doet hij Kaam al bij zijn allereerste training. Die zei van, oké, ze heeft sign, ik ben voorlopig tweede keeper. Maar dan lees ik me helemaal net bij die rol. Ik wil hier gewoon eerste keeper worden. Maar ja, dat is ik een gezond uitgangspunt. Ja. Dat moet je hebben als voetballer. Alleen nog... ik denk dat dit, stel dat Noppert komt, dat nog net positief een uitwerking maar stel dat Noppert net komt hebben. En Mulder verlengen ze, dan beginnen ze ik weer opnieuw. Hè? Dan begint ik weer, oké, we gaan Mulder en we gaan Maus, we beginnen de voorbereiding in, wie is het beste farm, wie vinden wij als beste, in principe mooi voetballen, et cetera. Is Mulder nummer 1 en dat het is nog gebleken. Ja, maar ja, volgende komt Kees van Wonderen, oren die van voetballen, misschien met de rol van de keeper wel oors worden, dus dan beginnen ze ik weer opnieuw. Maar heel eerlijk jongens, Maus of Mulder, het onderrint me koor ik net zo vol. Nee, dat denk ik net. Toch? Nee. De Ian is net daadwerkelijk volle beter als door. En dat is bij Noppert en Maus misschien ik wel het geval. Hè? Want we zijn natuurlijk machinaal best wel opportunistisch. Noppert, die had nou 14 wedstrijden volgens mij ongeveer spelen. En we scrollen hem al in Jong Oranje. Of in Oranje bij wie spreken. De technisch manager van Jereveen had al faald dat hij hem net ophelt. Ja, maar ik vind dat als je... Die dat vinden. Ja, dat heb ik zijn. Ik vind dat als je een keeper hebt die
was je een hele hert graag bij Heerenveen Speedy vol. En hij is betelbaar en hij is transfervrij in dit geval. En hij kreeg net een apart salaris. Dan vind ik dat je als technisch manager zijn jonge Helly matten. En dan koppel ik dan het verhaal aan. Ja, nou, dat is toch net zo raar. Vind ik prima. Ik vind het een tikkeltje opportunistisch. Goed, waarom naar Cambuur? Want Dennis Haar die zei van het absolute brekpunt in de wedstrijd in PSV... dat wie de tweede gele kaart van Silla. Sekou Silla. Maar dat je Haar zelf toch schuld, hoor? Ja, want hij hier de wisseling ken. Hij hier de eerste helft al de tweede gele krijgen. In dat duel met Ramaljo. En dus had je een goede trainer binnen... dan moet je gelijk zeggen, ik neem die jongen, zet hem zelf in bescherming... en ik mijn hele ploeg, ik haal hem in het koffer. Dat hij kent. Tjen AZ. Ken of Matten? Nou ja, Matten. Tjen AZ. Alternatief, wie hier de Rosie Matten? Sambisa. Ja. Die shirts hem zelfs natuurlijk als onvallen, maar die ken ik prima als linker verdediger uit de Forten. Maar Tjen AZ in januari of februari doe mocht Silla X starten. Doe hij die ek betiert al een gele kaart. En toen waat hij de wol jeder al helle ek, omdat ze dachten van nou ja, hij zit wel signaleerde kaart on. Doe ze een bos gaat en die dat wol haar had het net in. En dat is efter al wel een jure flaterwest. Hij komt misschien ook wel gewoon een beetje te kwad voor dit niveau, Silla. Dat duidt ik helemaal niks. Het is een hele jonge jongen. Komt direct uit de KKD. Ik vind net Oswij. Rustig aan. Hij komt inderdaad bij Top Oswij. Ik vind net per se dat je toch constateren kennen dat hij te kwad komt. Want hij moet groeien. Het zit er misschien wel in. Je kan wel constateren dat er onder druk van een stadion met een soort mensen... dat er te enthousiast is. Ja. En dat bij meerdere momenten in de wedstrijd dat er dat het. En dat zullen leren moeten, want oors... het is met te prijzen, want hij doet enorm zijn best en hij is enthousiast en het draaft en het vleent. Maar dat is zijn manco, dus ik. Ja, helemaal mee is. Want het wie die eerste keer inderdaad dat hij voor een vol Cambuurstadion spelen. Hij won Shellitten natuurlijk. Dat is zeker nog iets wat hij inderdaad... Maar van waar is het dan een guttere blunder? Die tweede uitreding van Silla of dat Harm er net jij al helpt? Nou ja, ik vond het net zo'n blunder, die tweede uitreding van hem. Het is namelijk heel ongelukkig. Het is wel terug dat hij daar de gele kaart voor krijgt. Ik zeg alvast even naar Roelof. We hebben al even luncht. We hebben luncht. En soms dan hebben we al een soort van... we hadden zo'n pre-podcast. Dat is tijdens lunch eigenlijk. Dat nemen we net op, dat audio dat opname. Maar misschien wel eens beter wezen. Dat is een fapjesgemaatje. En toen zei Roelof... En ik zei, ik vind die tweede gele kaart net terecht. Want ik vind die jongen die glied het uit. En daar kun je nog stellen van daar kun je niks van dwalen. Maar ja, door training wil je het wel maken, dus is het kiel. Maar is het op zo'n punt en op zo'n plak dat PSV de San Nijdel bij hier dat die gele kaart jong was? Nou, ik geloof net dat die speler ervan trof wie of zo voor veelbelovende ongevallen al onder Brutsen. Hij weer Doan die weer aan de rechterkant, die weer Silla voorbij. Daar kun je wel over discussiëren, dat vind ik. Maar en dat het sneu is voor die jongen dat hij er niks van dwang kan. Dat is in dit geval helemaal net relevant. Nee, maar dat zie ik net. Nee, en dat is een discussie waar we nooit uitkomen. Want als er Giel jouwt, kan je er niks van zeggen. Als er geen Giel jouwt en hij zou het van het wie per ongeluk, kan je er ik niks van zeggen. Maar hij jouwt hem. Ja, ik vind het is wel heel belangrijk. Bij helemaal bij jou van een tweede gele kaart. Ja, oké. Maar toch goed, een beetje mind. Ja, maar de regels jou geen romte van wat er al een kaart heeft, ja of nee. Een overtreding is een overtreding. Nee, en een gele kaart is een gele kaart. Dat vind ik. Ik snap die gevoel wel. En een goede scheidsrechter die kent dat ik wel een beetje onvielen. Alleen nog de regels jou er geen romte voor. Lucas, wat voerstoot een terug de gele kaart? Die tweede voor Silla? Ja, ik vind van wel. Ik denk ook zeker dat de positie op het veld is gewoon... is voor hem is het inderdaad heel ongelukkig. Maar dat is ook een beetje een probleem voor hem geweest. Als hij dan nou echt op de achterlijn bij PSV had gedaan... Ja, dan had hij gezegd van hij heeft al geel. Deze laten we nog 1 keer zitten. Maar nu is het op eigen helft gewoon. En inderdaad, anders is hij weg, hè. Ja, en hij solliciteerde in de eerste helft. Hij kan nadrukkelijk naar een tweede giel. Ja, ik denk dat ook inderdaad meespeelt in dit geval. Dat je nu eigenlijk ook niet meer kan zeggen... we kijken het nog een keer door de vingers. Ja, dat mag niet meespelen natuurlijk. Hè. Je moet wel elke overtreding op zich beoordelen. Nee, oké, tuurlijk. Maar normaal, je hebt genoeg scheidsrechters die dan zeggen van... dit is eigenlijk het geel, maar dit zou je tweede zijn. Pas even op, wat Hiegler was het, dacht ik. Hè? Ja. Die deed dat wel goed de eerste helft, want bij PSV kwamen ze gelijk klagen. En dan denk ik ook van kom, dat deed hij goed. Dat hij hem niet gelijk die tweede gaf.
Maar ja, goed, dan weet je eigenlijk ook... En ja, oké, misschien als trainer moet je daar iets van zeggen... maar goed, als speler heb je natuurlijk ook je eigen verantwoording in. Dan weet je ook dat iedere overtreding die je maakt... ja, zeker op eigen helft, ja, als dat dan geel is, dan is het klaar. Zijn de scheidsrechters in België ook anders dan hier? Want ik vind dat er was volgens mij een wedstrijd Feyenoord was een discussie... dat er zoveel geklaagd wordt bij de scheidsrechter... dat het vervelend wordt voor iedereen. Zijn ze in België wat strenger daarin? Want dat zou in mijn optiek in Nederland wel mogen. Ik moet zeggen, dat is een beetje wisselend. Je hebt, dat is mijn persoonlijke ervaring. Want die Franstalige scheidsrechters, die hebben er iets minder mee als je loopt te klagen. Maar dat is denk ik ook een beetje... Maar klaag jij dan in het Frans? Ja, mijn beste Frans probeer ik dan eens iets te zeggen, maar dat begrijpen ze meestal niet helemaal. Dus, maar dat is misschien beter ook, dat ze dan niet begrijpen wat ik zeg. Nee. Maar nee, in België is het... ik weet niet of ik het kan zeggen, maar het niveau van de scheidsrechters is niet bijster goed. Maar wat ik zeg, je hebt wel, wat ik zeg, de Franstalige scheidsrechters die zijn wel wat meer van, tegen mij hoef je niks te zeggen vandaag. En dat begint al gelijk. En dan weet je wel waar je aan toe bent. Dat is wel duidelijk. Ja. Of als je 2 keer loopt te klagen, dan krijg je gewoon geel. Dus ja, of dat goed is, weet ik ook niet. Maar het is wel, het schept wel duidelijkheid. Maar ik zou wel graag wat meer uit de voetballerij willen uitbannen. Dat gejank van die spelers tegen die scheidsrechters. Zelfs Frenkie de Jong. Ik kijk met veel plezier naar Frenkie de Jong als voetballer. Maar elke keer het gezeik tegen die scheidsrechter. Dan denk ik, vind ik zo vervelend om naar te kijken. Maar dat is ook een beetje... je ziet het overal, hè. En dat is een beetje... lijkt een trend inderdaad. Het gebeurt overal. Het wordt ook beloond, hè? En ook dat wel. Kijk, en als je dat... Nou goed, dat is ook heel lastig. Als scheidsrechter kun je het sowieso nooit goed doen. Dus of de een zeikt tegen je of de ander. Dus in die zin is het ook heel makkelijk zeggen... we moeten stoppen met zeiken. En nee, voetbal is emotie. Maar oké, maar aan de andere kant, daar te ver in doorslaan, dan krijg je dat het één grote bende wordt eigenlijk. Nou, dat gaat ten koste van de zuivere speeltijd. En dat vind ik gewoon vervelend. Hè. Ik heb wel een oplossing. Oh. Nou, kom. Ja, het ei van Columbus. Het ei van Columbus, nou dat weet ik niet. Maar volgens mij is dat met hockey, als een overtreding krijgen, dan moet je de bal pakken en dan moet je gewoon dribbelen. Ja. Als ze dat met voetbal doen, dan is er geen tijd voor de spelers om te klagen, want dan moet ze omschakelen. Ja. En nu is het zo, die bal wordt deadline en als die speler die delhellen wordt, als hij die bal pakt, dan met alles, dat wordt het alweer heel lang. Ja. En als ze dat verhoren... dat toen, hè? Toen hij in de FIFA of UEFA regelcommissie ziet of zei, die woe dat ik. En dat vond ik, hij hier nog een heel soort oren dingen, waar ik niet twijfels bij hier. Maar ik vind dit wel een punt. Als je delhellen wist en dan pak je die bal en dan moest je weer dribbelen, dan jouwt dat snelheid. Ja, ik jij al wat aparte loeren. Ik denk, bist dat er nog, Lucas? De verbinding is weg. Oké, de verbinding is fout. Nou, hij komt daar zo weer om. Nog even dan weer om naar die Geert-Jelle. Want voest het een blunder van haar dat hij die Silla er niet het oorhellen heeft? Nou, een blunder. Ik neem aan dat er in de rust in die jongen zijn het. Als er niks met die in hebt, is het een blunder. Maar dat kennen wij net zien. Ik bedoel, ze zitten net heel rom in de spelers en dan je moet wel wisselen. Dus je kan zeggen, ik hel in de rust hier in de ruut, maar dan ben je wel, dan moet je wisselen. En dan is de vraag van, in die afweging, uiteraard dat maken, is dat wurg ja of nee? Nou, blijkbaar hebben ze zijn van wel hem steen. Ja, Bangura, die is natuurlijk voor de rest van het seizoen uitskekelen, denk ik. Ja, het squawk in het enkelbaan. Nou ja, de competitie door dan met 2 hele week ongeveer. Dus ik denk net dat hij nog in actie komt voor Cambuur. Nee. Wordt sneu voor die jongen. Ja. Dus het was maar een geweldig seizoen, maar het gaat nou echt een beetje... Ja, hij gaat wat mij in de vorm van het team. Wit hem in de tweede seizoenshelft ik net meer volle te onderskiën. Ja, leidt natuurlijk wel in de linie van de verwachting dat hij na dit seizoen een stap meidje zal. Dus ja, dan voor een miljoenenbedrag. Misschien wel, ja. Dat hebben wij toch voor zijn in de Nostradamus Cup? Ja, nou ja, net hier jullie ook. Maar, ja, nou ja, ik hier volgens mij niet nog een ton. Maar had ik die transfersom van Mees de Wit en Björn Meijer wit niet, dan hiek het een beetje omheen. Ja, de makelaar zit hier rond tafel. Hoeveel is Bangura Wurg? Ik ben huizenmakelaar. Ja, dat zit nog dezelfde bedragen als voetballers. Dat is een beetje hetzelfde, toch? Dus keer dat hoe die inkwam, kom er maar in. Ja. Nee, dat is... het is wel zo, als je de linksback van Cambuur, als die verkocht wordt, dan praat je ongeveer over 1 miljoen.
als de linksback van Heerenveen verkocht wordt, als hij het heel goed doet, dan praat je over 4 miljoen. En speelt de linksback van Ajax heel goed, dan praat je over 14 miljoen. Nou, dat is ongeveer hoe het werkt. Dus dat heeft niks te maken met de kwaliteit van die speler. Alleen Bangura heeft het zien bij Cambuur dat er eigenlijk wel wat meer kan als het niveau van Cambuur. Maar dan moet er ook een club wezen die het betalen kan. Ja, en dan de linksback van KV Mechelen? Ja, dat rint in bedragen die wij net voor Sjen kennen natuurlijk. Nee, want de beste weer, hè, Lucas? Ik ben er weer. Hij goed was zo. even weg. Hij ging even weg, ja. Wat is eigenlijk de beste linksback van Friesland? Nou, Roelof, moet ik daar een antwoord op geven of doe je het zo? De huidige of in de historie van? Oh, sure. Geert-Jan de Vries. Ja, Ja. is zwart-wit, zullen we op Geert-Jan de Vries houden? Nee, die was geen linksback. Ja, die was centraal, hè? Centraal achterin. Oké. Hey, orenvraag. Want hoe zit het eigenlijk met de oude in de contracten bij Cambuur, Andor? Want Fouke Boer die had zo in een interview, nevens mij mooi Voetbal International, dat klopt. Sonny Stevens, Jamie Jacobs en Erik Schouten, daar rekent hij eigenlijk net meer op. Nee, er is wat betiersing over ontstien. Ik vanuit de spielersgroep. Want Fouke Boy had vreed inderdaad in een interview met VI onjoen een aantal dingen. Dat het god van vraag en aanbod met Sonny Stevens te grut is. Dat het onmogelijk is dat hij nog bij elkaar komen. Ofwel Sonny Stevens gaat voort. Erik Schouten die had een definitief aanbod van Cambuur. Had hij afgewezen. Hij wou nog weer een aanbod op tafel is. Daarvan het Cambuur zijn. Nee, het is dit. Ja of nee. Dus daarop had Kamp Schouten zijn. Wij willen nog wat oors. Oftewel, daarop had Boys zijn. Dan wordt het hem net. En van Jamie Jacobs uit die zijn. Ja, gevoelsmatig denk ik dat Jamie Jacobs al ergens anders getekend heeft. En bij die spelers had die uitspraken van Boy wel verwarring zwagen. Ja. En hoe komt het nou? Want hoe kost het in deze hele situatie? Alle drie heren, zullen die Cambuur verlitten? Nou, het is dus ook weer gek, want ik heb maar die drie heren praat. Stevens die zei, ik heb vorige week met Cambuur om tafel zitten. En ik verwacht je dat er deze of volgende week weer een vervolgafspraak gepland wordt. Dat zit dus eigenlijk herks op wat Fouke Boy zei. Schouten die zei, er is mij niks bekend dat Cambuur een finale voorstel die had waarop wij ja of nee sissen matten hierna. Dat zit dus ik herks op wat Fouke Boy zei. En Jamie Jacobs, die heb ik er naar vregen naar de wedstrijd. Even jaren, naar Jamie Jacobs. Ik heb vandaag een bericht gelezen dat Fouke zei dat ik ergens wel getekend had. Dat vond ik wel zeer bijzonder, want daar weet ik zelf nog niks van. Dus als hij weet waar, mag hij het thuis tegen me zeggen. Maar de laatste maanden nog niet heel veel voor mij veranderd. Ik ga rustig kijken wat er op me afkomt. En als dat Cambuur is, dan is dat Cambuur. En als dat anders is, is het anders. En daar neem ik rustig mijn tijd voor om die beslissing te nemen. Het is dus niet zo dat je al ergens getekend hebt, inderdaad, zoals Fouke Boy suggereerde? Nee, ik zeg niet dat ik weet. Of jij moet wat weten, dan kan je het ook tegen me zeggen, maar ik weet het niet. We hebben wel een rubriekmaatje, de leugenaar van de week. Ja. Ik hoorde nog even met Fouke Boy bellen om nog even te jaren van, hoe zit dat nou correct? En hij zei, ik steer nog altijd achter die uitspraken. Zij is het gewoon. Dat zijn alle communicatieproblemen meer. Ik bedoel, ik zei ze kennen we binnen in gesprek en misschien komen we eruit en misschien net. En op dit moment is er net meer te melden. Dan hier net in daar wat van zijn. Nee. Maar hij zou het nou uiteindelijk een speler van de Doren Sticht. Onnodige onrust. Ja, en de Doren Sticht. En dus met Cambuur moet Aansen echt weer helemaal op nul beginnen. Tak op seizoen. Ja, en dat is misschien net eens verkeerd. Ik bedoel, we hebben het al hoe Tros selecteren hoor. Dit is natuurlijk een ploeg die het al meer dan 12 jaar samenspeelt. Dus misschien is het net zo gek dat je Tros selecteren moet op bepaalde gebieden. Alleen de manier waarop, daar kleeft wel een beetje om van, dat verzin het net de schoonheidsprijs. Alleen de vraag is, leidt dat om Fouke Boy en Cambuur of leidt dat om de spelers die het blijkbaar op een verkeerde manier interpreteren? Ja, wat denk je nou? Wat zou je gevoel? Weet ik net, ik ga er net bij zitten bij die peteren, dus dat weet ik net. Oké. Jongens, verleden week hier mijn prijsvraag, want ik had hier de 2 kaartjes van Heerenveen Chin Cambuur. Dit ben denk ik de meest vrege dingen van Friesland in de orde. De leidt je voor een kapitaal op tafel. Even naar de makelaar, wat denk je dan, wat kost dit? Nou ja, als ik ze maar neem, dan komen ze op eBay en dan kunnen Lucas Bijker de nooit keepje denk ik. Ja, dat denk ik eerlijk zo, Nek. Maar goed, we gaan ze ombeen, want... Voet nog niet, denk ik. €700.000 zag je net op Transfermarkt.nl. 700.000? Lucas Bijker is gewoon €700.000 waard volgens Transfermarkt. Oh, wist je dat, Lucas?
Ik weet niet wie allemaal meeluistert. Ferry de Haan, transferclausule van 5 ton. Kijk. Transferclausule 5 ton. Er loopt nog 1 jaar hiernaar, of? Belgische franks. Nog 1 jaar. Maar waarom specifiek Ferry de Haan? Was toch naar Heerenveen, waarom? Wat zei je? Ik viel heel veel weg, sorry. Ja. Zou je terug willen naar Heerenveen, Lucas? Heerenveen, ja, natuurlijk. Ik denk dat ze Leeuwarden nog net iets minder op mij zitten te wachten dan in Heerenveen misschien. Dus ze ziet je wel een linksback. Nee. Ja, ik heb het gevolgd. Ik hoorde van een zeer betrouwbare bron dat die Ferry de Haan voor me zou bellen. Dus ik ben benieuwd. ik denk, ik geef een voorzetje, maar ik kom er niet in, hè. Ik heb geen idee over wie je het nou hebt. Oké. Sterker nog, het schiet dat Roelof zijn had. Als Ferry de Haan Lucas Bijken net ophellen, dan faalt hij als technisch manager. Ja, dan haalt hij. Maar deze gewoon, ja. Nee, maar zo Lucas Woudenberg, zijn contract rent haar, die gaat valt, die mij valt en die bloedt net. Rami Kai bloedt hoe, maar er mag natuurlijk een leakwerige linksback bij. Dus kijk, zoals bij de keepers, nee, flauwekul. Dus dat zou Lucas Bijken best wel wijzen kunnen. Maar dat is nou 4 ton. Dat vrees ik met grote vrees, Lucas. Ik denk dat ze voor 5 ton voor een linksback nu gaan betalen. Terwijl ze ook al eentje hebben. Ja, nee, dat begrijp ik. Nee, absoluut. Nee, dat wat ik zeg. Ik denk, ik geef je voorstellen. Ik wist wel dat je hem niet zo inkoppen. Dus ik zal het zelf allemaal wel uitleggen. Ik zal het nog even voorleggen. Nee. Nee, absoluut. Ja, kijk, dat is wel wat jullie zelf zeggen. Cambuur moeten we veranderen. Maar bij Heerenveen inderdaad zeer zeker ook. Ja, toch nog even waarom komen we dan op die kaartjes? Want vrienden zijn van we hier een slagzin, een ouderwetse slagzin. Ik hark je altijd naar de sportcast omdat. Nou, ik ga Twitter bijhouden. Er zijn een soort reacties op Twitter. Doe heeft de briefkaarten telt, hè? Het zwit zit nog op je volhouden. Ja. Want toen ik hier de studio in kwam, ik hiek toevallig krekleer. Oké, nou goed, de winnaar kunnen we nog bekend maatje. Dat is, even tromgeroffel. A-Veen. En zijn antwoord wie, ik hark je altijd naar de sportcast omdat die... Ik al is Arjen om soms een nieuwere kwast. Perfect bij mijn passie voor het Friese voetbal past. Maar Arjen Geert, Roelof en Andor belib je ik een prutter willen onderwijs naar huis. Bij Jim viel Else sportfanaat hem thuis. Nou, goeie, dat is uitkomen kist. Nou, precies. Hij moest wel zeggen onderwijs naar huis en dan thuis. Dat kan net, hè? Dus ik denk hij komt van, hij is heel van de kwaad. Wel wat een nieuwere kwast. Ja, vies dat. Ja. Maar goed, de kaartjes komen in elk geval die kant op. De heer A. Veen. Jongens, was Joost het meest naar uit? Of heb ik die vraag al gesteld? Heb ik al gesteld, hè? Nee, hij is niet gesteld. Maar ik heb er wel een heel soort zin in. Ja, man. Ik ben benieuwd wat de sfeer in het stadion, hoe dat is. En ik ben al bij Cambuur in het stadion geweest na de corona. Maar nog net bij Heerenveen. Dus ik heb er zin in. Ja, en hoe is het bij jou, Lucas? Ja, dit is voor mij de eerste die ik nu zelf als supporter echt ga meemaken. Ho, niet als supporter, als analist. Hey, ik begin als supporter. En een analist, dat staat op de tweede plek. Oké. Dus als supporter van het Friese voetbal, laten we dat zo zeggen. Mooi. Nog even een stelling, voor wie ben je? Ja, jij komt hem net niet in, dus ik kom die voor jou ook niet in. Ik ga hem als supporter bekijken van het Friese voetbal. Dus ik kijk er zeker naar uit. Ik kan hem in het stadion bekijken deze keer. Dus dat wordt een mooie zondag, denk ik. Ja, toch? Ja, want ik Gerald analist. Misschien dat dit het plak is om bekend te maken te zien hoe wij uitpakken onkomende snijden. Nou, wat voor analisten. Hoe pakken wij uit? We staan op het straatsist van Mallorca. Door Ander en ik verslag van de wedstrijd. Maar 2 topanalisten. De crème de la crème van het Frieske analistengilde. En dan dit koen nog krijgen. Geert-Jelle de Vries. En vanuit België komt hij heel oer. Uit Breda, toch? Ja, hij voetbalt toch in België. Dus ja, maar hij werkt in Breda. Klinkt wat verder, dus klinkt wat indrukwekkend. Okay. Hij komt heel dol uit België, waar Lucas Bijker, dat wil je zwaar. En dan hebben we snijden een extra lange radio-uitsturing van Olvoer Maas. Ont 3 uur midjes, met voorbeschouwingen, met verslagjouwer op locatie, met voorbeschouwingen met de trainers, analyses van de heren en vanzelfs voor de wedstrijd in het skof, na de wedstrijd, interviews naar Orin van Olvoer om 3 uur. In de vertrouwde handen van René Koster. Heerlijk, man. Nou goed, ik zal Ryanair even bellen. Misschien mag ik het toch maar oorzezen dan, die vakantie. Toch wel, hè? Toch wel, ja. Heerlijk. Nee, dat hoeft net. We hebben het team compleet staan ook. Het is nog te let. Ja, te let. Maar misschien nog een gelijkwaardige co-commentator erbij. Maar goed, jongens, dan dus alles over de derby. En komende manje, dan is er zelfs weer een podcast. Dus podcast. Maar, ja, ik dwar het hartstikke te zeggen. Is het zeker? Nee, toch nog net. Nee, dan komt hij hier. Johnny Jansen. Ja, Johnny Jansen. Eerst zien, dan geloven. Ja, de vorige keer toen zijn we hier met ook onkundigen. En toen bellen die water zie. Kon er helemaal niks aan doen natuurlijk. Maar, nou goed.
slag om Erem, Johnny Jansen, komende manje hier in de Sportcast. Ons af hier, Geert Jelle, Tiegetank. Lucas Bijker vanuit Breda, ek Tiegetank, jongen. Helemaal goed. Tot volgende week. Heb ik geen voorspelling meer? Oh, wat was de voorspelling nog dan? Nou, Ja, ik vind ben ik wel leuk. benieuwd wat je hem als journalisten en je hem hebt er soort verstand van. Dus ik ben zeer benieuwd wat je hem denkt wat de uitslag wordt. Andor, wat wordt de uitslag? 1-2. Ian 2 voor Cambuur. Roelof. 2-1. 2-1. Geert Jelle? Nou, ik krijg zo dat Heerenveen boven Cambuur eindigt dit hier. Maar ik hoop op een mooie wedstrijd en ik voorspel 2-3. 2-3. Ek voor Cambuur. Lucas? 1-1. 1-1. Ach, Nou, laffa. die kennen we net Dubbele kiezen. laffa. Ik ken het kiezen. Nou, ik denk echt dat Zondag bij meer kwaliteit leven. Heerenveen het echt het paard omheen voen. Cambuur zit in de rats. Ik denk dat het een vrij makkelijke oefening wordt voor Heerenveen. Uitslag. 2-0. Punt. En dan moet je de hand dichtkniepen. Zo. Jongens, op naar je weekend. Dag. Hoi.